archimang, lukumang, nana sasa ba yokromo we wato wala malawis po de ook tuman Lucien me Karpov ko. Archi de prespartori. Sobuso anyusu serana se barodi. We barodi nord go met zuid, oost go met west. Wins po def mama sernang. Afi ari banyi sturu, wisi wakanti dunya maka, de teki kik je broko lekker, dan je volg, de nyusu emis don jaso, anga mip chimati, we cash. Masara gambo grantangi taki gimaro im tobaka fu ko ina programa. Elek fa usabi baranga sa udi na programa fu sarana sa ipsa. Alla de diaspora gemeenschap, anywhere buiten Suriname, dan met over Nederland, België, maar ook to Amerika en Caribisch gebied, met Baro en Sweden. En natuurlijk, alle deze ranamang, zij volgen dit programma voor nu, met Baro en Sweden. En voor jou zo uit met het programma naar Masara Gambo dus. Ja, en mi serefi voor mi sei me vier, mi seref vereerd. Omdat mi, qua gezien mi leeftijd, dan mi vind dat ik jaren samen ben, maar dan kan dan een jong wang, dat we level, dat jersey, want de bijisman was aan het taki. Alla liba is stronga se. Dus dan, hij ondersteunt, hij zorgt sani, dus dan me leer vind toelek van en leerif mi. En dat nou wisselwerken doen op die dena day in Sernang, sobuso, biji wai takanga pchiwai takanga biji wang, dat we juice reference pechi, dat we verstaan sani. Dat is zo we kafesi. Ano so bala. Klopt, na zo, de Masara Gambo. So, maar dan me je kan verteren me, want mi sabi, maar me colateri na tori. A tori SLM, zij gebeurt dat we meer na president zelf hara waji dat. Luku, Masara Gambo, isap mimofo krasi facto. Ja. Hoor blad ji mimofo. Maar goed, kortom, lek fa usabi barangasa. Met de Atlantische route, zij vrij tussen Paramaribo, Amsterdam en Amsterdam Paramaribo. Eindelijk, na heel veel, of na hard werken, allemaal poten inzet, maar loma poten inzet. Jong wanga biji wang. Precies, maar in het bijzonder a president. Ja. En a grantangi dat mi mag giamang. Ja. Isabi to, omdat ama ijverig inschreef. Bonfuru ma belas bribi, de man bij SLM komt nooit meer goed. Ja. Maar hij heeft altijd gezegd, we moeten onze eigen carrière hebben. Dat is je nationale vlag. Precies, is een nationale trots ook. Ja. Isabi to. Maar go even een totale overview. Kijk, kortom, even nog maar uno bij een vliegtuig. Ja. Een simpel economic class ticket heeft KLM toen 2-3 keer maar duurder verkocht. Hè? Ja. Omdat hij dus monopolist werd. Dus wakti. Want no, omniles bel me. En omniles actie met dat sa jong wijn leggen daarbij. We omniles archino. Dus dat want die SLM dan bij AB EG plane vrego naar Europa. Ook taken zo, want Amsterdam Holland in Europa. Via dat kan winnen trakonder. Zo, maar dan KLM want take one positie. Isabi in het land der blinden is één oog koning. Dus na sandat biopsa, dus dat want taki. Minanga you. Na sasa ba yokromo abo moeilijk jo voor Holland, want de SLM open in ticketprijs release so hei en wasan beko bij unguruntu vraag nobo mangwetu want de man vindt dat de no man charu vraag dus na so hebi beko da president tak no a wajin he harso wa bif waya faraga terafasi i verstaan dat potentie refugee mato. Precies, luku Masara Gambo, luku er is een heel, we moeten één ding begrijpen, want sa umusbang begrijp Suriname. Hoe je draait of keert, na unusanida. Ja. Nu komt het. Een bedrijf is in het verleden, meneer Karmangning, maar is letterlijk tot het grond gelijk gemaakt. Dus de man broken. De man broken zodanig, dat er een hele reorganisatie op een gegeven moment bij moest doorvoeren in een bedrijf dat En met heel veel vallen en opstaan. precies vallen en opstaan. Want je jamino koti. Want lowerstand komt toe. Ja, zo. Je pura wordt aan mofo. Want de koffie zwart kijkers, koffie dik kijkers. De man dat bij winsi, want ja, want hoef des maar te lonkin sernang. Of groepu de, die e winsi, isap te eten wan jari to. Dat kan de desman no lobby of inema kandra je. Ja. Je libu an terasot libi, die de no lobby.
Je verstand Ja. toch? Dat alla de beerdoi. De broko de soef de ara. Want dat de beerdoi voor ons aan ipsanga you. Je verstand. Als zo i abi grupo in a kondre disi. Te dei oponanga ten masarga de tape neti. Dat de man es don es suku sani. De man es suku elebonyo in okoro barafu. Je verstand. Voor mek een punt. Lek van de mek alla de soort sandi se creëer sani. Voor dwarsboma regering. Daarom met dat je ook toe was Ragambo. Kijk, we moeten één ding niet vergeten, Barangasa. En in het bijzonder, alla de Mansago stem. U moet niet vergeten dat u ervoor heeft gezorgd. Ja. Nou, u zorgt ervoor dat TD, SLM en Opobaka. Omdat u geeft een president een ruimte die zie. Een mandaat. Charing. Ja Ja. toch? Voor Charing Wakano. En vergeet ook één ding niet, waarom u ook heeft gestemd toen. Toch? Ja. Voor zorg ervoor dat er een nieuwe regering komt. Ja. Kortom, SLM kiest in Lolokbano, Asan en Gokba, geef de deskundige alle ruimte. Iedereen man. Jere. Alle vertrouwen in de man voor mek de man beetje lola tenti kom. Mek een bedrijf beetje mek winst en zetten ze er uit. So, you serefi, die taki, desma die stem mek den G, den visman, a regering, a ruimte voor doe de worko. Je verstaan nou een fale pisiek jong wansa je charka fesi. En mi optak de jong wansa waka, archi sa you etaki, de ka volk voor doe toe. Want sanatori, u alamala, u de ina wamboto, Klopt. dat you no kan taki, mine ye pour watre na bote fa bote leji. You no kan taki, mine ye ara seri fu winti chara boto go na bun rekte. You no kan taki if a boto ga branti, ino drayanu para boto. Dus, you abif tang ondersteunen sani, omdat you ne doen direct you serefi, je doen die you gram ching, you afop ching, die deye doen tamara, dat tees dong, je kom face, kom back tap is turu, dat telepche taki, iya opa of iya oma, da fabe de aten dat de katakanga trots taki, luku mek moeite fi aben punti de. Luku mi want takwasan ook toe mas Ragambo. Isap mi mo for strapu. Mm. Ube a wan president toen der tijd. Ja, Dat mij gebruiken a metaka kisi a plane. ja, Je doeleinde hè. Voor free tap en manieri. Omdat amano bij man free bepaalde route hè. ja, Toen werd dus SLM kies werd dus toen ingezet voor hem. Is dat om een schade, financiële schade je leidt in een bedrijf toen? maar libi fa da schade dati. Isap Maar is dat taki, daarom niet aan mi mo voor krasie toch? Is dat so van ma mi yere dekba? jaso, mi o chawan san kondi psa, ni no psa tum silanga, net arekeren be 3 aan. Den berikan tak SLM chisi na Miami was het aan de ketting. Ja, klopt. Het was aan de ketting. Klopt. Da regering bem abif go pai Pai. abutu wan de macha SLM go kurutu. Kurutu. Klopt, Die in het verstaan. buitenland. Ja. Ja. Dus ala de sandisi en dat toch die de na dei do ka frigo baka na Amerikan we wakker so o kan gwa Amsterdam. Amerika ook, Amsterdam. Ja. Ja. Je verstaan. Dus dan mek uji a keizer san e kon a keizer. Je verstaan. Na mek moeite omdat na krabu al tramachis langa nangarak bafawe ora toko motoina a peti ode we mek moeite en dan anokang God forbid dat is madase sei isabito lek de todo bere sma de todo bere partij die da wan misabuan misito a misi dati a jersi isapte ukutok as a jersa se wan fiso las dong ma isap sort fise etisi etis fisi du ne nyang logo logo etisi da misi dati ewis oteng a regering kan mek wan chifo de blase so biji op isabito en kan de e potera wan tu wan me yere wasane taki en ti demo taken taki ya de ouro partij de musgwa mi wan aksi ala de sma de pot de san data Facebook mi masara gambo e taketi de isama tek de bijis mafio de dichiwa olo de berden taki no wa yere notif de no wa sab notif den I verstaan
na door ondrofeni met je leersani. En want fi serefi wan ino geboren, die geboren als sosching en ino ba kennis ete. Na biji wan die kennis. Klopt. Dus mek de sap de serf de sansa de taki. En na misi dis na wanf de misi. Ade uku logo. Je hebt desma dat hij ook toe de soort manier is voor de one dat ze de ook toe was maar daarom is het belangrijk dat aanwezigheid no de impact in alasma is belangrijk dat je go educate je mag dingetjes zeggen maar zorg ervoor dat asande wel goed doorzocht hè. Je mag met aan en opmerken toch? Im onderzoek je tori. Im sabi sa je taki toe. Im sab. Maar soms mas mij tak babau toch. Ja, maar jere desma dat die inoma neemde kwalijk. Fusende, ze worden aangestuurd. Na man e pot de mek de doe de san dat die, omdat fu en serefi, na skoifa en doya gorom. Isabi to. Ja. Na dat hij doe. Maar jere jaso, we go moro fara, want moro prespartor de morator disi. Maar nou, waarschuwen hoe doe de deur uit. Dat we go de shitak SLM, bije chise serefi edu. Dat meku beji masargado. Dat ukre moro. Want ete wan play musko. Ja, klopt. Het is wel mis. Ete wan musko. Dus dat meku go baka, dat we door pobe de. Ja, Isabi klopt. toch, door kabrei uit. Precies. Isabi toch. En dat we go door nanga a buitenlands beleid. Lek fau sabi archi maluku manna na sasa ba yokoromo. A buitenlands beleid is van rechtstreeks onder de president. Dus ja, ba minister buitenlandse zaken dat het Euro de rapporteur go na a president. En a president na één verantwoordelijke voor a buitenlands beleid. We noemen zo dat u katak zo wani. U kan kurutu. Want odi ta president go a binnenland. Aga binnenland of aga wan district. In een jere commentaar. So, Odi apote futu take ga buitenland. Dana disi, dana dati. Maar a buitenland e chayepi. If you look sa India chako na da. Maar ben go. Je verstand. Dat na buitenlands beleid. look hoe masara gambo. Kom je proberen voor Gime in mi denki, hè? Ja. Waarom? Hou rekening naar wasani. If you man move internationaal, Ja. kan jij veel meer bereiken dan je alleen nationaal gaat bewegen. Die maar dat ben je geïsoleerd toch? Na pur award uit mi mofo. Zo. Mina be one talking. Dat want Maar na dan puri isolatie. pura wordt- Nana. Bij jou me leg je uit isolatie. Isap te abui. Wan kop, tu kopro draad. Dat de tu kopro no mag mitanga de serefi. Dat je isoleerde je lolo tape jiden. Of de mai weer wire kabel sanjeng. Dat want taki isolering. Inoma shiga ini. Dus a sanjes wa exi. En a beleid dat no bong. Want dat inoma vertegenwoordiger gaan Precies. pondera door zee. Hoor, en hou juist dat pe vast, hè. Een president begwa Bahamas. Ja, Ja toch? ja. Vorige week. En sa aman bego doe dat pe in soort meeting aman bego dat. Zo, we damango dape archi maluku manna na sasa ba yokromo. Amango taktori, want isaba mambe de edema afkari ko. No wa mano de baka. Maar a meeting is be belangrijk, omdat we een bigi missie, a missie Amerika, Kamala Harris, be de dape en a doet toezegging. Be attacki, au ondersteun sernang. En a Caribisch gebied. Caribisch gebied. En a president be voer award dape en over sabe aben mi broke even tjuso konjuno abe tak over a economische opbouw voor Caribisch gebied. Dus de binnenlandse producten Ja. sobuso uneluku olie ete maar landbouw techniek anga desan dati dat in a Caribisch gebied om ondersteunen serefi om meku serf zo onafhankelijk mogelijk voor de bigi kondere. Ja. Dat de bigi kondere serefi moest abu van hoe doet dat mi wani product. Mi wan disifio. En dat belangrijk. En dat belangrijk. Kijk, wie extra naman, usabi, we produceren redelijk, zou ik zeggen. Ja, Maar waar gaan onze producten? Per de product voor nu go. Is dat het toch? ja, Kijk, voor jaar een vrachtvliegtuig met groenten naar bijvoorbeeld het Caribisch gebied voor free. ja. Dat is ook in de maak. Ja,
En dit soort standaarden bespreekt ook toe dat, toch? Juist. Met de bedoeling dat je de nationale inkomsten moet gaan vergroten. Omoro je exporteert, omoro dala je charco na Dus strana. dat want dat heeft me verstaan sa you etaki. Dan ano Europa wang charu gruntu go. Precies. Ano gronyang chare go in Caribisch gebied. Dat is wat wisselwerken want sang uno abi dan usan. En dan moro bun kop jinana sasa ba yo kromo. Itapa woyo. Precies. Look, im rekening ook toen nga masayra masaragamba. Hoe langer de afstand, hoe meer brandstof, hoe meer energie, hoe meer tijd. Moro money. More money. If you want go Europa, kost je meer geld. Ja. En de standaarden internationaal Ja. zijn ook hoger dan. Ja. Terwijl if je go Caribisch gebied, korte tijd, korte afstand, korte energie. En dan kan je ook wat ook daaraan verdienen. Dus er moet gewerkt worden. En Prespari, de Amerikaan Taki, die ondersteunt keihard. Klopt. In het bijzonder, Saranang Ja, klopt. qua Faye Karasandis Baga, a democratie, mensenrechten, nanga de Sandati. Want in Beriken Taki, Saranang, Uda Bakajari van Amerika. Precies. Leta Bakajari. Ja. En de Amerikaan Taki, no one jogo no musef sa koros beef me commit me, dus dan mim yep dapper. En dat belangrijk. Dat belangrijk. Dat Ja. belangrijk. Dat belangrijk. Zo. Dat we gaan want tractor wat takip ci monitori, maar a apfute maken na dorosi konde. Klopt, Masra Gamba. Lek, fa, you sabi. Mogo terug, lek baka verkiezing. Ja. Of lek fos a verkiezing. Ja. Bijna stranang blacklisted. Wakti me ko want sani Kom drie we wato e bel me e aksi mi sana blacklist. Jere ja. Blacklist want tagi if de man poti na een zwarte bladzijde. Kom take zo. Dat want taki i papira no bong. De man no do monitoring ai. Want de mij vrede taki de money kan kom moksi na nga droga money. Aka kom moksi na nga terrorist money. Aka kom res. Klopt. Illegaal. Moxie. Anything wat met illegaal te maken heeft. Ja. En de man wan asan dati. De man wani a money moest zuiver. Precies. Omdat zijnde. Na was de mij was a dot money kon kring. Je verstaan. Maar belasting heb je tapu in een voordeel. Je Precies. verstaan? En dat na de sanita Masra Gamba. In een kader dat die Ja. een regering meent, omdat niet dat er geen deskundigen zijn in Suriname, Ja. maar je wil graag een helikopter overview hebben. Ja. Is dat toch? Ja. Dat maakt Doro Sisma bigi bedrijven in deze de man president Tekwang wan bedrijf Krol of een regering Tekwang bedrijf Krol, zij doen een risicoadvies ze opbrengt uit. Dus, Israël. dus de man kon analyseren De man- alles aan. Precies, de man Dus moest... wakti. Want de man actie me wan san jaso. Mhm. Dus dat want ik de bani de man analyseren. De Gambio. Ja, De- maar ook de overheidsinstanties hè, die met Juist. financieel achtergrond bezig zijn. Dus de man leki. Financiën, Financiën. de man uitbetalingskantoren van Ja, overheid. alle En desa. dit aan. Dat from money ne ka in. Precies. In hoor rekening, Masra Gambo. We moeten één ding weten. Er zijn landen nu zodanig geglobaliseerd dat ze niets met witwas willen doen. De man Want leki. anders betaalt zo iemand of zo'n, ja, geen iemand, maar zo'n een organisatie dus dan geen belasting. Ze gaan snel rijk worden en alle dit soort zaken. Dus dat en want dat wil jij niet als... Papalanti na notayu. Precies, en dat wil jij nooit. Nee. Isabi toch? En het verzwakt je economie ook. En het geeft ook geen zekerheid aan je economie. Zo. Dus- Maar je takatori. Maar in volk wansani. Taki. To tak ala desandis kona wang. Dat na doroseitori. Isabi toch? Utaki SLM. Utaki a Caribbean sani. Je verstaan. Ja. Dat sayo chisi. De chistaki in oso toch? Binnenlandse zaken. Dat zijn net doen toe. Ja. Maar dat je teki ailuku, de kan shi, dat van de mijn werken naar de buurt die Buurtie. penobetjes. Ontwikkelingsbuurten.
Ja, pe no be chisi yepi ome yari di sanga dati. Ma wan aksi fi teki ai luku. Fasa nego da. Het is nodig om die verstoppingen te voorkomen. Kijk, door de jaren heen is de woningen hier gebouwd. En ze hadden heel kleine duikers toen geplaatst. Ik denk 40, rond 40, meer aan opbouwen, dus ik weet niet van alles. Hier geplaatst en door de jaren heen zijn er verzakking plaatsgevonden. Laatst was de minister van OW hier ook. Hij heeft gezegd dat hij werkzaamheden hier zou verrichten en we zien dat de minister zijn woorden heeft nagekomen. En we stellen het allemaal op prijs. Eerste plaats moet ik zeggen, het is echt noodzakelijk, omdat weet je waarom, alle de osok desma in de buurt die allemaal lopen onder water. En dat nog kan, je begrijpt toch? Nu op dit toiletsysteem afvoer, niks neerroko, badkamer is spang, je begrijpt? Dus desma na takanga mi bereiken, oké, hoe draai of keer mo luku aan passie. Zo dan ik speel en ik ben van de werkgroep Pond Buiten Wintiwai ondervoorzitter. Dus vandaar moet ik haar initiatief tak nemen, ondersteun desma. Naar werkzaamheden voor openbare werken. Ja, zo. Meer dan 2 of 3 jaar zo. Nog een machine nog graven aan buurt. Dat je kan begrijpen dat de passie komoro lagi, de gotro komoro op zo'n modern zie. Je begrijpt ook waardoor al losing neef in pressie. Dus dat is maar best doe je een probleem. Echt maar wel misschien tak een oplossing kon. Pas toen de man begin, maar misschien tak ons sorry. Na disa buurti be afvanodo. Mi want ik binnen sertak meka gosodoro, mek ano luku jawa, meka luku de tra buurti so zij lopen onder water toe. Nieuw weer gevonden weg, Fransie, na zijn probleem desma abi. Dus die de pont kisa beurt, maar mi hoop dat ik san kagomoro fara tak yon de tra buurti ko in aanmerken toe tak yon de man ka graven de gotrogi desma en zo. Verhoog de passie, verhard de passie, vooral de passie in Fransie, de passie Simonweg, Petrusweg, onbegaanbaar, de Manomarij. Die is repessie, dat je met mij hier omweg, anders kan je niet naar binnen komen. Dus het is lastig even. Maar mijn breed in een openbare werken, ik de man tang roko zo godoro, met power aan ministerie na wandisi. So, dat doe je dat. Dat we gewoon moro fara. Maar toen ze voor de no te. Ayuro do. Mesha, abiji ma wagapsa. Je verstaan. Maar, je bedoelt dat je una terafasif doet. Maar, if je gaat terug, zijn a president, dat je in Caribisch gebied. Dan gaan we het in het klein doen. Voor je poserefi. Om jezelf zelfstandig te maken. Je verstaan? Ja. Dat a de prins pari. Dat die. Je trusjani na grond. Paranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Mek moeite. Leer je op ching. Omdat moet leren de bidjes mafunu. Dus a overleveren moest de. Isabi toch? No lukutaki ja. Dis na verlekte tijd. Na computertijdperk. Na disi na digitale na de sandati. Alla de man die doet de bidje landbouwproject. Ik denk de man die werkt aan een iPhone. De man werkt aan een iPhone. Alla de man die is sani. Wan sani himself taki. Is ja sani is de kari skopu. Als er even skopu de dicha oloja money man. Als er even wan dat de dichi do fiu tu. Dus not no mak fistigi. No presantoli atu futbolici. Zogenaamd je werken. Maar in Europa je karabi futu no magro. No. Dus met moeite. Doe best. Ondersteun. Worko. Voor zorgen voor serefi. Dat tamara te je tak idee. Dat kan je let marti want die ability. Omdat hij doe best. En mine na mazer definitief. Gambo. En ik volgens sabi baranasa. Uit a ruimte ja so me wante je uno. Zorg ervoor dat anything sa je doe. Doe na wan leti fasi. Ja, zorg ervoor dat anything dat je doet in je omgeving, doe het voor je familie, maar ook voor je buurt, maar ook voor je omgeving. Isabi,
Mi wan bar ala desma sa de ina verkeer e bong doti vooral masralam. Taku sanyara. En zorg ervoor dat je no doe asani horsara na kring omdat a belangrijk. Belangrijk in een zin dat je voorkomt verstopping in de gotro. Je voor vervuiling in de buurt. Maar ook toe dat de buitenlanders kunnen sranan. Dat de mastervisie dat sranan kring. Het is een land waar ik graag wel eens een keertje weer wil gaan. Yeah. Dus die allemaal een ruimte dat je. Hoor je netjes brengen sa. Like fausabi udor na einde van het programma. En fujaso uit me baru wan grant. Mina masra fikash kudera. En no make no wansma koryu wan me sluit af. No make no wansma koryu. Alasani e begin in you also. Je verstaan. En im sap wansani. Is altijd een begin. Is altijd de eerste keer. Dus if je no be doen. Sorgu taki. You jari kring. You mo fodoro kring. Da i kukru e karisma konya. Ja. Maar if je mo fodoro doti. Da gras watana serf de no wante kayo. Dus saba pistati. Karaka serefi. En wansanim sabi. Taki. Inom denk taki e orlanta spotu. Inom denk taki e sukutrobanga lanti. No. Want bijisma taki. If you mati kor you, i flauw. Maar if you kor you serefi, you dede. Met tako garanta ni te wantera lees baka. Lobby na akrakti fu a true bondru fu strei a strei jivi stranang. Da moi kondre fui, wa moi brum chichari. Na historia make we alla deja. Nubi ala singi, opo kondre ma. Mi mus bondru tego ji wan strana. Wo sik stranang se kronta, wo strei fu zeta kondre bu. Bina den ston futu stranang. Horus dev makadra, bruya dev non broke. Do biranga bribe me tren contru. Yurudoro, scrive een nieuw historia die upaka piki. O sexana se kronta, o streven se da kondrepo. Bina testo futu strana. Strada na vi. Strada na vi. Yese arhi ayeshi. Wofe taki ati musukrim fu a true bondru jivi pikin. Ai stranang. Wan sope un alak moto sabita uyeye lontui. Stranang grung etankari na vi stranang. Sranang na lek go to ai brenki. Mafuka shen wa bifkenki udenki. Lerlo busrefi, weki wan gwendi. Hey. En ala sandi differenti. Umoksi kwa wano. Moksek. Orshi up na pisranano. Bika if unu no dweng, noiti auto. Meku zorta kakano. Ome yali kabate gutaki wina wam Hindustani yang panisi ingi blaka mam Portugisi nisi yang ala deta wam Metegu ete wantong Wan skin, wan grow, wan fesi Wan mofo, wan tomo, wan tesi Wan kofufu wini afeti Meku opo u fraga legi strana ma Você sana se pronta por Gostei, você tá com trebom. Wina desto futu strana. Make we taki 50 down konawa. Majabu, majabilo. Kaya na mi kondema. Gadwa pesi, e gaja baka.
ziri no psadei no jide watra. Tena te you sa tesi de sukru apra. De rutu funa bong de ziri nanga den taki. Bribi in yusrefi moro prespari zani. Debe wan mateno man broko zana zantagi. No afronchu fesi man masragado yepiwi. Pai mansa musu pai de pai. Takrudusa musu wai. Kimi na wasabi sontengi juarai. Este bende este, tamara faraite. Prisiri pe prisiri de, lobby pe na lobby de. Tena isriketi koti, na bigi roko poti. Te you mama Bobby Dre, you papa sagidem